Dit is een kleine. En dit is een best wel grote. Die zijn dus best hout. Dus ik leg ze ook op een doek neer. En Mark, die dacht gelijk, dat is een mooie klusje voor Matthijs. Mark heeft thuis natuurlijk ook geen lasapparaat. Dus toen dacht hij natuurlijk ook sneller aan mij. En ik dacht, dat is wel een mooie klusje voor tussendoor. Dus laten we eraan gaan beginnen. Ik heb hier al een plaat staal neergelegd. Een plaat van 4 mm, van 4 mm dik. En dan gaan we deze onderplaten bij uitsnijden. Dat is de voet die je op de tafel neerzet. Daarop komt deze 8 mm ronde staaf. En dan moeten we nog van heel dun metaal een beugeltje buigen. Waar dan de bek, de schep, de pollepel zo in komt te staan. Dat hij niet dit kan doen. En dat hij niet zo kan. En zo. Dus dat moeten we dan gaan maken. Maar laten we daarna even de plasmasnijder opstarten. En twee vierkanten uit gaan snijden. Van 12 bij 12 en 15 bij 15. Laten we snel gaan beginnen. Zo, ik heb hier twee platen afgetekend. Je ziet hier een grip daar met een stukje strip. Die heb ik er zo op gezet. Zodat ik mooi met de plasmasnijder langs kan lopen. Dat die mooi recht is. Ik minder nabewerking. Hoef minder na te werken. En ik heb tussen de streep. Hou ik hem aan de buitenkant van de streep. Want dan kan ik hem iets bijslijpen. Want met de plasmasnijder ga je vrij snel. Nu even overdreven. Schuin snijden. Dus als je dan in plek van 15,5 houdt, kun je altijd nog mooi bijslijpen. Nu zie je hier de tweede ook getekend. Je hebt 12,5 gehouden, zelfs 13. Want die heb ik straks tegen aangetekend. En de snijrand die gaat er dan natuurlijk nog af. Dat is ook weer 3-4 mm. Dus laten we dan we gaan beginnen. Veiligheid voorop natuurlijk. Handschoentjes voor de warmte en de spetters die er soms af kunnen komen. Zet de compressor aan. Die momenten erbij. En dan kunnen we gaan snijden. Op deze strip. Wat je eigenlijk moet hebben is gewoon een speciale strip maken. Ik zou deze kunnen pakken. Eén kant, eigenlijk allebei de kanten, met de schuurschijf. Helemaal mooi vlak schrijven. Heel mooi vlak slijpen. Zodat jij met je torch heel mooi strak langs één kan. En niet dat je blijft haperen. Nu kom ik er natuurlijk strak doorheen. Maar soms dan blijft die plakken, omdat je natuurlijk plus en min aan elkaar hebt.
Dus daarom als hij mooi vlak is, dat zou ideaal zijn. Of een stukje aluminium, dat zou ook ideaal zijn, want dan glijdt ook al minder stroom of RVS. Nou heb je natuurlijk staal op staal. Maar goed, deze twee, die ga ik even nabewerken. En dan gaan we de pen op maat slijpen en hem erop lassen. Ik heb hier de pollepel, de plaat en de pin waar de pollepel tegenaan komt. Mooi bol gemaakt. Nou even kijken dat deze misschien nog onder een hoek moet komen tot de pollepel een beetje schuin staat. Zet ik hem er eerst gewoon recht op. En zo staat hij al een beetje schuin. Hij zou iets schuiner mogen, maar veel schuiner natuurlijk niet, want dan gaat hij veel plek innemen. En dan wil ik even kijken hoe er bij een kleintje moet. Ik leg ze voorzichtig weg op het kleintje. Nou, een kleintje. Die heb ik al een beetje schuin geslepen. Er zit een streep aan de voorkant. En die moet ook aan de voorkant komen. Dan staat hij al een beetje extra achterover. Dus dat deze iets schuiner. Maar dat mag ook wel. Want deze heeft niet zo'n lange steel. Want als je met een lange steel schuin zou doen, dan komt er echt 10 centimeter achter het plaatje. En dan neemt veel plek in. Maar ik denk dat we het gewoon zo gaan doen. De grote haaks erop. De kleine, die komt er een beetje schuin op te staan. Dat hij iets meer onder een hoek staat. Laten we hem vast gaan lassen. Kant
beter staan. Ja, de pilaren zitten er nou op. Ik weet niet of jullie het op beeld kunnen zien, maar deze, die zit iets schuin. Dat moet ook. En deze, die zit haaks. Nou, we moeten natuurlijk even laten afkoelen. Want als ze nou de hout erbij gaan doen, dan kan het gaan smeulen. Dus het hout beschadigen. En dat moeten we niet hebben. Dan kunnen we natuurlijk. Ik zal het lepel even bijpakken. De bek gaan maken waar de lepel in komt te staan. Ga ik de diameter, de grootste diameter van de lepel, die ga ik meten. En dan kijk ik welke diameter het is. Ik weet dat bij deze een diameter van 100 is. Dus dan pak ik een buis van 80 of 90. Ik denk dat ik hier op zich wel een buis van 80 ga gebruiken. Zodat ik hem daarin kan zetten. Want hij mag natuurlijk niet naar beneden vloepen. Maar kijk, bij deze is het vrij lastig. Dat hier, die blijft dezelfde maat. En op het eind, dan pas wordt die kleiner. Dus dan zou je hier de ring hebben. Zo. En dat is toch niet heel veel draagvlak. Misschien dat ik hem dan gewoon om een buis van 100 heen buig. En de helft eraf slijt, tot hij hier zo komt. En dan naar binnen, tot hij niet zo eruit kan vloepen. En dat ik aan de onderkant misschien nog een klein steuntje doe. Van een hele dunne strip of zo. Of misschien ook een hele dunne pin. Die je bijna niet ziet, tot hij op hoogte blijft. Ik denk dat dat het beste is. Gaan we ook even kijken hoe het bij de grote lepel moet. Nou, je ziet de grote lepel. Die is eigenlijk wel rond. Dan ga ik kijken of dat lukt. Maar ik denk ook dat het hier het beste is. Om een klein stripje eronder te doen, een pinnetje dan, dat hij zo komt. En dat is wel hartstikke mooi. We gaan eerst kijken wat ik bij de grote lepel kan doen zonder dat pinnetje eronder. En anders dan moet het daar ook met een pinnetje eronder. Dat is ja, iets minder mooi, maar wel een stuk makkelijker om te maken. Maar ik ga toch proberen om het op de mooie manier te doen. Laten we even een buisje opzoeken, een moer erop lassen. En dan gaan we even een stukje rondijzer van 4 mm buigen, een halve maan eruit slijpen en kijken of dat gaat lukken. Ik heb hier de pin en hier een stukje buis. En nee, dat is geen massief, dat is gewoon een bakje die ik heb gemaakt om klein ijzer in te doen. En ik heb de moer opgelast en dan kunnen we hem zo weer mooi omheen rondbuigen. Laatste stukje, dat krijg ik niet helemaal om. Dan had ik hem langer moeten houden. Zo. En dan heb je een mooi rondje. Dan kijk ik waar die gestopt is met mooi rond worden. Dat was hier. Dus dan slijp ik hem daar af. Precies hetzelfde. Die is hier gestopt met mooi rond worden. Zo. Lijkt net een hoefijzer, man. Van een paard. Klem ik hem in. Dan ga ik kijken of ik zo'n beetje naar elkaar toe kan buigen.
op de lasttafel omdat die vlak is. Ja, die is een hartstikke mooi vlak. Kijk, komt mooi uit. Dan haal hem dus even passen. Zo. Deze hier zo zou zitten. En dan zo komen. Ziet er op zich wel netjes uit. Dan doen we deze een beetje schuin onder een hoek, denk ik. Niet te schuin. Zo. En dan staat hij eigenlijk al gewoon. Dan wil ik hem eigenlijk even aftekenen waar hij beëindigt. Zo. Even lastig. Dit is even lastig in je eentje. Dus je moet de lepel natuurlijk goed vast kunnen houden. Zo, een beetje onder een hoek. En dan mag die hier naar binnen gebogen worden en daar naar binnen gebogen worden. Dus dan moet die op twee plekken nog naar binnen toe, zodat de lepel er niet uit kan schieten. Zo. En als het nou mislukt, dan moeten we een nieuwe maken. Maar ja, dat kan ook gewoon. Hij moet juist zo. Met kunststof halen, anders sla ik dit helemaal kapot. Zo. Dan heb je dit. Nou, hier zit dan een klein randje natuurlijk van de werkbank. Maar dat is één keer even een lamellenschijfje erlangs. En daar is hij ook weer goed. Zo, rechtop klemmen. Heel belangrijk altijd. Dan zet ik met mijn hand hier een beetje druk. En dan sla ik tegenaan. Dan ga ik zo slaan. Dan sla ik hem heel snel scheef. Dan zet ik een beetje druk en dan... Moet ze natuurlijk nog wel gelijk afslijpen. Dan denk ik ook dat ze ongeveer even gelijk zitten. Ga ik de lepel even bijpakken? Ja, de lepel. Ik noem het gewoon een lepel. Kijk eens. Dat is eigenlijk best wel perfect zoals je ziet, hè? Dan kunnen ze nog een stukje afgeslepen worden. Maar dit is echt perfect. Daar ben ik blij mee. Zo. Hier afslijpen. Hier denk ik. Zo. Ongeveer. Moet ik ze natuurlijk even lang maken. Maar dit is best wel mooi. Dan blijft hij zo mooi staan. Zit hij onder een mooie hoek. Dit is netjes. Dit is echt vakwerk, joh. Nou, dan kunnen we deze gaan afslijpen. Dit is de ring dan. Naar mijn mening is dit het moeilijkste deel van de hele standaard. Zo. Dan is deze klaar. Die ga ik nu even nabewerken. Zoals ik zei, aan de binnenkant even met schuurschijf
Even alle braampjes eraf halen. En dan kunnen we de volgende gaan maken. En daar ga ik even een ander buisje voor opzoeken. Want daar is deze te groot voor. En dan gaan we hem ook weer zo maken. En kijken of dat ook op de mooie manier gaat lukken. Zo, ik heb hier een buis 90 ingeklemd. En ik heb hier een pen. Die doe ik even scotchbrighten. Die mooi glimmend is. Want als je hem rond hebt gebogen. En je wil hem dan nog zo krijgen. Op de plek van hoesten. Vrij lastig. Dus, ik heb deze iets langer gehouden als de vorige. Laten we het doen. Zo, goed rondgebogen. Kijk je nou natuurlijk voor een mogelijkheid uit. Dus wat doe ik dan? De slijptool pakken en het rechterkantje eraf slijpen. Zo, de buis eruit. Hoppa. Zo, gaan we die hier afmogen en hier afmogen. Hier en hier gebogen worden. Ik ga hem eens even afslijpen tot hij iets korter is. En dan kunnen we hem weer om gaan buigen. En dan moet deze naar beneden. Dat doen we ook weer met de kunststof halen. Zie je? Bij de andere kant doen we het ook. Zo. Deze mag iets verder. Zo zijn ze aardig gelijk. Dan ga ik de pollepel maar weer pakken. Dan ben ik benieuwd. Hij blijft staan. Dat is helemaal super. Aftekenen waar ze af kunnen schrijven. Hier. En hier. Zo. Ik zit hier een beetje schuin. Zo zit hij aan de voorkant. Zie je daar twee lipjes zitten? Ik heb de twee steunen hier. Ik heb de steunen waar ze in komen te staan. Die heb ik erop gehecht. Samen met mijn vader. Dat was wel even lastig, want hij moet natuurlijk recht staan. Dus, we gaan hem even aflassen natuurlijk.
vrij logisch. Dit is de grote geworden. De onderkantpaal had ik natuurlijk al afgelast. Hier mijn bekje waar hij dan met zijn steel in komt te zitten. En hier met de lepel zelf. Bij de kleine is dat precies hetzelfde. Dan ga ik die lassen nou even een beetje nabewerken. Een klein beetje glad schuren. Even alle spetters weghalen. En dan ga ik even de lepels erop zetten. Want daar staan natuurlijk hartstikke wel in de verbrandende lepels. Dat moeten we niet hebben. En dan kom ik weer bij jullie terug. Als ze lepels erop kan zetten. En daarna gaan we spuiten. En dan gaan jullie het echte eindresultaat zien. Hier staan de standaarden. Ik heb ze mooi mat zwart gespoten. Alle lastpetters eraf natuurlijk. Want dat is niet zo mooi. En als je dan met een doekje eroverheen gaat, dan is je doekje kapot. Nou, zoals je ziet. Je kunt de lepels er hartstikke makkelijk uitpakken. En er weer terug in doen. De kleine ook. Dus dat is helemaal top. Ik vond het een leuk opdrachtje. Want deze twee standaarden heb ik natuurlijk voor iemand gemaakt. En Mark de Weert, die komt ze vanmiddag ophalen. Maar ze zijn niet voor Mark de Weert. Maar iemand anders had dan Mark gevraagd dat hij dat kon maken. Zoals ik heb verteld. En de pitbank was naar de spuiter. Dus had ik mooie tijd voor dit projectje. Het was niet zo moeilijk om te maken. Maar ik vond het toch wel heel leuk dat ik iets kon maken voor een ander. Dan wil ik jullie weer hartstikke bedanken voor het kijken naar deze video. Dit was mijn video. Hopelijk vond je mijn video leuk. Like krijgen en abonneer. Tot de volgende keer.